Oh, dus jullie zien seks in de titel staan en nu klikken jullie allemaal wel opeens. Nee hoor, grapje intent vrienden, daar was ik weer. Tante Sophie wil even vandaag met jullie ergens over praten. Het is zomer en dat betekent dat jullie waarschijnlijk op vakantie gaan. En misschien ook wel voor de eerste keer alleen. En als je dan programma's als Zon, Zuip, Ziekenhuis mag geloven, dan is er een hele grote kans dat je heel veel gaat drinken, kotsen en seksen. En dat is natuurlijk helemaal prima als dat jouw manier van lol hebben is. Maar jullie moeten wel weten dat als dat niet jouw manier van lol hebben is, dat je je ook echt niet verplicht hoeft te voelen om jezelf zo te gedragen of om jezelf saai te voelen. Maar hoe leuk ik deze programma's ook vind, want eerlijk, het is zo slecht dat het gewoon leuk is. Het is gewoon pure leedvermaak eigenlijk. Ja, dat mensen kijken ernaar, daarom is het nog steeds op de televisie. Maar ondanks dat, deze mensen leggen het level van feesten zeg maar fucking hoog. Want eerlijk, als ik me zo zou gedragen, dan zou ik zeg maar zeker 20 keer overleden zijn op zo'n avond. Ik ben serieus namelijk echt na 2 drankjes al dronken, dus dat gaat helemaal nergens over. En je krijgt misschien ook wel een beetje een vertekend beeld, want ze laten natuurlijk alleen maar echt gewoon de diehards zien, want anders is het natuurlijk niet grappig genoeg voor televisie. De kans is waarschijnlijk ook groot dat je dit programma wel eens met je ouders hebt gekeken en gewoon echt vet hard je best hebt moeten doen om zeg maar uit te leggen dat jij echt niet zo bent. Omdat je anders zeg maar die eeuwenlange preek krijgt over dat je zeg maar niet veel moet drinken en heel veilig moet seksen, weet ik veel wat. Maar ja, dat soort dingen heb je natuurlijk niet echt zin om met je ouders te bespreken. Maar for real though, even serieus. Deze mensen drinken misschien 10 vodka achter elkaar op, dan beland je in het ziekenhuis. Maar eindstand, vodkaatje 2 of 3 minder, beland je misschien niet in het ziekenhuis. Maar wel in, op of onder iemand. En dat kan misschien net zo weinig de bedoeling zijn geweest als die trip naar het ziekenhuis die je had gehad met 2 of 3 vodka meer. Snap je? Dus kijk, wat je uitpakt op vakantie, daar heeft niemand wat mee te maken, hoeft niemand te weten. Alhoewel, ik kan me een paranoia wel een soort van voorstellen na al die zon, zee en je ouders in shock afleveringen. Want even serieus, ik zou echt helemaal gek worden. Heb je een beetje te diep in het glaasje gekeken, zit je ergens op een stoepbrand, een beetje verstrooid zijn. Komt ineens je moeder om de hoek lopen. Yo kind, heb je trek in een glas water? Nou, ik zou echt even niet weten wat ik met mezelf aan moet hoor. Maar zoals ik net al zei, er is echt niemand die iets te zeggen heeft over jouw gedrag op vakantie. Niemand behalve jijzelf. En weet je, het klinkt een beetje overdreven, maar ik vind oprecht een van de belangrijkste dingen in het leven dat andere mensen jouw normen en waarden respecteren. Wie dan ook, even serieus. De vrienden of vriendinnen waarmee je op vakantie bent. Of de barman of barvrouw die dronken probeert te voeren. Of de propper die mee wil naar je appartement. Iedereen, gewoon, klaar. Wat wel echt belangrijk is, is dat die normen en waarden zeg maar duidelijk zijn. Dus praat er gewoon over. Wat doen we als er een gast of een chick mee wil naar het appartement? Wat verwachten we van elkaar als er iemand te dronken is? Stel iemand is het stappen zat of iemand wil thuis blijven, blijft er niemand bij? Laat hem alleen in het appartement. Dat schept zoveel duidelijkheid. Want als je hier in dronken situatie nog een keer over na moet gaan denken, nou dan ontstaat er echt één fucked up situatie. Want je weet hoe het gaat als je gedronken hebt, dan is alles ineens een supergoed plan. Nou, dan gaat het natuurlijk weer helemaal fout. Ondanks dat je met drank natuurlijk het meest leert door gewoon keihard op je bek te gaan, is het echt wel zeker weten een strak plan om van tevoren toch een beetje afspraken te maken. Om eventjes terug te komen op de titel. Ondanks dat ik natuurlijk heel graag heb dat jullie zeg maar heel veel baby's maken die allemaal op mij kunnen abonneren, heb ik liever dat jullie zeg maar op vakantie gaan en terugkomen met een koffer en wat souvenirs, dan zeg maar terugkomen met een bevruchte eicel en chlamydia op een plek waar de zon niet schijnt. Dus eventjes serieus, Tante Sophie wil gewoon even zeggen, doe het nou maar gewoon allemaal veilig. Weet je wat het is als je op vakantie bent? Je gaat een hoop meer aandacht krijgen dan normaal. Want iedereen op vakantie heeft zo'n instelling van, oh mijn god, we zijn lekker duizenden kilometers van huis. Lang leven vrijheid, lang leven de lol. Iedereen checkt elkaar. En ondanks dat je daardoor misschien een beetje op een wolk loopt, blijft het belangrijk om alsnog de juiste beslissing te maken. En er is zo geen reden om het niet veilig te doen. Je komt op vakantie of even vrij te genieten. Maar die vrijheid in Nederland is ook wel een beetje klaar als je zeg maar een show hebt of een baby waar je voor moet zorgen, terwijl je daar helemaal niet klaar voor bent. Nou jongens, dat was het alweer. Ik ben natuurlijk niet jullie seksuele voorlichting juf. Als je nog vragen hebt over seks en je stapt liever niet naar je moeder toe, kun je naar de site www.sens.info gaan. Daar staat echt een hele hoop informatie op. Dus dat. En dan zie ik jullie natuurlijk weer volgende week. Adieu.